De wegpiraten scheuren weer door Europa. De omstreden Gumball Race vertrok dit weekend in Londen om in 7 dagen naar Griekenland te rijden en weer terug. En de deelnemers met hun dure bolides doen dat doorgaans zonder rekening te houden met verkeersregels. Gisteravond reden ze door ons land. 18 snelheidsduivels werden op de E17 geflitst en beboet. Stoppen in België was niet de bedoeling, maar toch was het aanschuiven aan de controlepost langs de E17. Veel deelnemers van de Gumball Race hadden geen idee waar ze waren en hoe snel ze mochten rijden. Betalen dus. If you pay 75 euros, is that the cheapest? then I will write you a receipt and you can leave immediately. Yeah. First ticket, hopefully my last, at least in France. You're in Belgium. Oh, Belgium. We're in Belgium now. We just went in Belgium, yeah. Oh, no. Welcome to Belgium. You pay it with a smile? I pay with a smile. We're lucky. It's part of the job. Exactly. It's the game. We doen het voor de kick, zeggen ze. Inschrijven kost €28.000. Een boete van €50, dat kan geen probleem zijn. 18 gumballers zijn geflitst en onderschept. Eentje kon ontsnappen. De snelste. Maar jammer genoeg hadden we geen motards meer beschikbaar op het moment dat de Ferrari passeerde aan 223. Die zijn we, jammer genoeg zijn we die kwijt, ja. Die is ontsnapt. Ja, die is ontsnapt. Maar misschien komt hij onze kameraden in Antwerpen nog wel eens tegen. Gisterenmiddag waren ze vertrokken in Londen om via Amsterdam, Frankfurt, Istanbul zo in Griekenland aan te komen. Daarna moeten ze nog terug naar Londen. Ze hebben 7 dagen de tijd. Net over de Belgische grens hadden ze nog tijd om te tanken en dat lokte veel volk. Ja, ik vind dat dat wel iets opvallend is en ik vind het chic om al die wagens te zien. Magnifiek, hè? Toch de moeite waard? Ja? Zaterdag rijden of vliegen ze weer door België. Hopelijk hebben ze dan nog geld over om de flitsboetes te betalen.